Voor het eerst wordt de grote en belangrijke kunstcollectie van het echtpaar Jo en Marlies Eyck tentoongesteld. Dat gebeurt in kasteel Wielre, waar de inmiddels overleden verzamelaars lange tijd gewoond hebben, als ook in het Bonnefante in Maastricht. De opening werd gedaan door Stijn Huids, directeur van Bonnefante. We hebben de collectie van Jo en Marlies al ruim 12 jaar in bezit. We zorgen daar goed voor en we laten daaruit af en toe dingen zien. We gaan nu voor het eerst echt die collectie integraal laten zien. Dus dat is heel spannend. Dat zijn meer dan 60 kunstenaars en meer dan 150 werken waar je het over hebt. Dus dat is mooi om dat eens een keer allemaal bij elkaar te zien, het levenswerk van Jo en Marlies. Jo en Marlies die hadden natuurlijk ook hele goede internationaal vermaarde ambassadeurs. En de directeur van het Stedelijk Museum was erbij betrokken. Maar internationaal vermaarde kunstenaars die in de collectie zitten, al die dingen samen, die maken ook dat er een bepaald netwerk ontstaat rondom zo'n collectie. En dan spreekt het zich rond, zoals we dat in goed Limburgs zeggen, dat hier iets bijzonders aan de hand is. En van het een komt het ander. En oké, Jo en Marlies zijn er niet meer, maar het mooie Latijnse spreekwoord luidt ars longa vita brevis. Het leven is kort, maar de kunst is lang en dat gaat door.